Goedemorgen. Heel wordt hard gewerkt. Ja, maar wel. Mevrouw Kriekje op het enkelijk. Ja, echt wel. Nou, Dat ze niet op de camera. wat schiet je dan doen? Aan het kleien. Ja, ik praat Nederlands, hè, niet Limburgs. Dus als je Limburgs Wij wil... vergeven het u graag. Ja? Oké. Ja. Nee, wij keramiekcursus, handvormen. Had ik nou niet verwacht in een plantage, een bessenplantage in Boekoel, dat daar gekleid Ja, wordt. dat is eigenlijk zo begonnen in de wintermaanden. Eerder was het alleen in de zomer open. En in de winter niks. En dan wilde ik ook een bezigheid hebben. Dus toen heb ik een keramiekopleiding gedaan om in de wintermaanden ook lekker bezig te kunnen zijn. En ze doen het goed. En ze doet het goed. Oh, wat leuk. Nou, Ja. hier zit een happy camper. U bent een tevreden cursiste. Ja, ik doe het al jaren. Al jaren. Al jaren. En Bij zij haar? ook. Bij haar. Ja. Bij haar. En Lisa En Lisa ook. En die anderen zijn er allemaal bijgekomen. Ja, er gaan er en er komen er weer bij. Maar we hebben toch wel een aantal die al jaren komen. Ja, Dat is ook een groter compliment kun je niet krijgen, denk ik, toch? nee, klopt. Nee, is ook heel leuk. Ze zijn ook super enthousiast. En het is onderhand een hecht groepje geworden. Ook de nieuwe die erbij komen. Karen, jij bent van het jaar begonnen? Vorig jaar. Vorig jaar. Tweede jaar. Ja, het tweede jaar. En ja, dat klikt allemaal toch goed erbij. Dus heel leuk. En volgens mij zijn jullie best gedisciplineerd, want ik zag jullie net, want we zaten hier een kopje thee te drinken, ik zag jullie net ook even een kleine versnapering tot jullie nemen. Maar dat duurde allemaal niet lang en daar gingen ze weer terug. Dus Ja. kennelijk is het heel leuk. Ja. Waar zijn de mannen? Die zitten thuis achter de raliums. Snap je niet, hè? Nee, die zitten tv te kijken. Nou, Oh, wat het erg. nieuws. Nou, het nieuws. Oh, naar het nieuws. Ja. Oh, dus ze blijven toch nog een beetje... Up-to-date. Ze moeten ons up-to-date houden. Ja. Nee, het is toch overwegend een beetje een vrouwending. Ja. Ja, mannen die komen niet, nee. Die zijn op andere manieren creatief. Ja, die hebben weer andere hobby's. Oké. Noem er eens één. Biljarten? Ja, bijvoorbeeld. Fietsen. Darten, voetballen. Walking voetbal. Oh ja. Heb ik ook eens geprobeerd. Ja. Ja. En ik kostte de bal raken. Nou, ja. Ik was een van degenen die het Duks afgefloten worden. Omdat ze dus... ging schellen. Ja. Op de een of andere manier ben ik toch nog net iets te fanatiek voor. Die jonge veur. Oh, dank u. Ik ben echt weer de leukste uitgekomen volgens mij. Of ziet je nou stiekem aan het flirten met mij? Natuurlijk. Ja, maar natuurlijk zit ze ook nog. Oké. Ja, gebeurt me niet, Duk. Ik ben helemaal van ons te boven. Als ik een kleur krijg, dan is dat of van deze mevrouw of van die kakkel die daar staat te blazen. Ja. Dat kan ook nog. Ja. Nee, maar je kunt slechtere plekken hebben om... Het is een mooie omgeving natuurlijk. En ja, ik doe dat al een jaar of 10, 12. Dus ja, heel leuk om te doen. Wat ik ook heel leuk vind, is om te zien hoe verschillend de stijlen zijn. Ieder mocht zijn eigen dingen uitzoeken. Want Ik ga niet een vogelvoetplaats. ik moet net zeggen, het is geen bloompot, want anders loopt het water er wel heel snel uit door de Komt er deurtjes. zo uit en dan kunnen de vogel ervan eten. Ah, oké. Oh, dit is grappig. Ja. Heb je dat allemaal zelf bedacht of heb je dat Dat ergens is gezien? Pinterest. Dat is een of andere site op internet en het heet Pinterest. Hoe zou je we zien zonder Pinterest? Ja. Ja. Als we zelf niet op goede ideeën komen, dan... Beter goed gejat dan slecht bezonnen. Tadaa! Ja, dat zijn ware woorden. Ja, Ik dacht dat het misschien ook wel een soort van kabouterhuisje koos zien. die kabouters zitten wel bij mij in de hoofd, maar die zitten niet in. Ah, Nee, maar iedereen Dan mag moeten we- zelf moeten we maken bij wat, ook toe eens een keer wat hij langskomen. wil. Ja, iedereen mag zelf maken wat hij wil en ik begeleid het een Je beetje. zit je wel eens uit geweest met kijken van de dag. dat moet toch wel heel lang geleden Hoe zijn lang dan. geleden, ja. Dan zit je met de kijker van de dag weer zo de deur geweest. En wie deed dat toen? Dat weet ik niet meer.
Die was helemaal versteld. En dan stonden ze voor de deur. Oh, Ik denk dat dat oké. een aanvulling is. Ja. Peter dan Toen was ik nog niet geboren, denk ik, of al? Nee. Nee. Ik vind dit ook... Is dat een soort van paard voor Peert. trooien? Nou, het is in ieder geval wat een paard voorstellen. Ja, maar een peert met een ladder. Ja, dat is voor de mensen die erop- bij niet zo goed Ja, om erop te klimmen. erop kunnen komen. Ja, maar je hebt het peert ook wel heel erg goed gemaakt. Ja, fantasiepaardje, hè? Ja, maar wel echt heel erg leuk. Ja. Wat is de gedachte daarachter? Niks, je moet het hebben veel toesneer te zitten. Dat is wel heel bescheiden. Ja. Nee, ik heb verder niks met paard, maar ik vond het leuk. Dus, en Ja, het is Pinterest, hè? Oh, ook een Pinterest? Ja. Ja, Dat is dit moet het worden. ja. Maar wie leuk is het dat ze gewoon zelf iets maakt. Nou, en dat dat ze het niet bij een of andere Ja. internetsite bestelt Ja. of... Ja, het is voor iedereen een hobby. Nou ja, ik kan het zeggen. Het is echt een hele leuke. Ik vind het een hele leuke hobby. Werkelijk. Ja, er zit ze oren aan. Ja. Er zit ze echt oren aan het werken. Ja, Dat is het niet goed om. Ze kijkt me gaan zo van wanneer gaat er mij wat verhoren. Nee, echt niet. Nee? Nee? We laten het gewoon gebeuren. Oh, we laten het gewoon gebeuren. laten het gewoon Ja, want gebeuren. als Emus een veelzeggende blik liet zien toen we hier binnenkwam, dan wordt Geert wel zo van, oh my god, daar heb ik echt geen zin in. Oh nee hoor. Oh, dat toch niet? Nee, maar nee. Oké. Ik heb alleen niet zoveel te vertellen. Dit is al vertaald. Iedereen het iets te vertellen. Nou, volgens mij... Ja, Is dat, zeg dan niks mag meer die aan doen. drogen. is dat ook Pinterest? Alles is gejat van Pinterest. Ja. En dan één leven zo erover. Maar deze mevrouw die leeft niet op grote veut, maar op kleine Kleine veut. voeten. Oké. Scheiden aan. Even zo. Bescheiden. Scheiden. Dan, Wordt je mij net voor? Ja. Want dat hoe ik dan ook. Scheiden vrouw ook, hè? Ja. Is dat ziet je dat zelf ook? Nou. Nee, gewoon. Net zoals de rest. Oké. En de rest, dat betekent? Dat is de collega's. Collega's keramieken. Ja, maar dus niet heel bescheiden, maar ook niet heel... Nee, Uitbundig. niet groots uitbundig, nee. Maar ook dames die van gezelligheid houden. Zo is het. Want Het is nu vrij rustig hier. ik vond, we zijn hier een paar keer langsgelopen al, zolang we hier waren. En ik vond het op zich best wel rustig. ja, maar iedereen is ook heel geconcentreerd bezig. Ja, Maar zelfs toen jullie een kopje koffie dronken, vond ik het... ja. Het is een braaf klasje. Een braaf klasje? Ja. Ja, over het algemeen wel, ja. Sorry? Dat denk ze. Oh, dat denkt ze. Dat is ook wel eens Dat anders. is een braaf. Schijnbedriegt. Ja, dat af en toe wel, maar... Nee, iedereen is altijd heel geconcentreerd bezig. En er worden ook wel grapjes gemaakt, hoor. Ik vind het echt... Goed gezonden. Hoe lang is misig dat op televisie? Zullen we dit doen? Meets, wat vind je? Moeten we dit uitzenden? Ja, dit keer. Ja? Misschien wordt alles er wel uitgeknipt. Nou, nee. Nou ja, ik denk dat de toenaderingspogen van die mevrouw in mijn richting, dat we die er misschien uit moeten knippen. Dat was echt op het randje. Nee, wij knippen nooit. Nee? Nee, wij nemen A tot Z nemen we op en Oké. dat zenden we ook uit. Ja, Dus, behalve dit kleine stukje nu. Nee, dat Oh. blijft er gewoon in zitten. Oh, dat Nee, je blijft- moet jezelf oh. nooit te serieus nemen. Nee, Doen dat wij is- zeker niet. nee. Nog niet meer doen gezonden. Nee. Ja, maar dat weet ik zelf ook nog niet. Dus dat moeten we straks in de planning even gewoon bekijken en dan Dan moet ik dus dagelijks nog echt... moet je sowieso doen. Oh, Ja. dat is het niet voor, hè? Waar gaat dit naartoe? Nou, dit gaat naar een tulpenvaas toe. Tenminste, dat is de bedoeling. Oké, Ja, of je kan u bent bezig met de basis. Ja, Dus dus dat- met de buik. En dan moet hij naar binnen en dan zei die moet hij eerst helemaal dicht, dan moeten er gaten in en dan moet je die vaasjes erop maken. Ook leuk. Ja.
Maar goed dat u het laat zien, want ik dacht van welke kant gaat het op. Maar het wordt een... Maar ja, goed, daar kun je eigenlijk alles in zetten. In alle jaargetijden kun je daar... Er hoeft geen tulpen in. Oh, als er geen tulpen zijn, zet je er iets anders in. Daarom. Leuk hoor. Ja, het is ook echt leuk om te doen. En dat wordt... Och, die is ook leuk. Dus dat is de bedoeling. En inclusief veugel, hè? Oh, dat ligt gevoelig. Nou, Ha, ik maak dat voor immers anders en die wil geen veugelke, dus enig. ja. Dames, dankjewel dat we even mochten komen kijken, want ja, Ja, graag gedaan. dus u is bijna zeggen van ik wil, kom erbij. Nou, meld je aan, meld je aan. Hier zijn we stop. Oké. Ik ga er even nog denken.